Oudjaarsavond, het ideale moment om elkaar het beste te wensen voor het nieuwe jaar. En dat doen ook diverse Edenaren. Dat zij genieten van hun omgeving. Dat iedere Edenaar zich bewust is wat voor schitterende gemeente wij wonen. Met heel veel leuke mensen en heel veel mooie natuur. Heel veel mooie sport, heel veel evenementen. Het is gewoon schitterend om hier te wonen en te werken. Ik hoop voor de Edenaar dat iedereen een mooi en gezond 2019 heeft. En de gezonde, dat past wel bij de gemeente Ede. Ja, gezond, actief en groen. Dat zijn toch de dingen die in onze visie staan. Dus, en dat is onze gemeente ook. Want ik ben net nog wezen lopen op de hei met Nicky. We hebben een hele mooie gemeente, dus laten we daar trots op zijn. Heb je een wens voor de Edenaar? Ja, dat ligt meer op het persoonlijke niveau. Ik hoop dat voor elke Edenaar, voor iedereen, zeg maar, dat in zijn persoonlijke leefomgeving of zijn persoonlijke omgeving geen nadigheden gebeuren. Geen ziektes of overlijden en dat soort dingen. Want dat is uiteindelijk natuurlijk drukt een veel grotere stempel op iemands bestaan. Kortom, een mooi 2019. Dat hoop ik, maar dat gun ik iedereen. En ook iedereen een goed 2020 alvast natuurlijk. Ik hoop dat we naar elkaar om blijven zien. Omdat de samenleving daar sterker van wordt. Dat iedereen naar iemand in zijn eigen omgeving omziet. En ook het gevoel en de ervaring zal hebben dat er anderen zijn die naar hem of haar omzien. Zodat echt niemand alleen hoeft te zijn. En dat sluit gevoelens van eenzaamheid uiteindelijk natuurlijk niet uit. Maar wel de wetenschap dat we met elkaar zorg dragen voor elkaar. Dat vind ik belangrijk. En dat wens ik iedereen toe. U ziet kansen, uitdagingen. U heeft zin in 2019. Heel erg. Ik heb ontzettend veel zin in. En ik wens de Edenaren en ook onze organisatie echt een ongelooflijk mooie 2019 toe. Waarin we echt met elkaar de lente gaan vieren. Want wat mij betreft is het lente in Ede. Het hele jaar lang? Het hele jaar door. En ik heb de pretlichtjes van in mijn ogen. Eigenlijk hoor je misschien wel door mijn verhaal dat ik wel heel druk bezig ben met voedsel en gezondheid. Vaak wensen we elkaar een gezond 2019 toe. Dat wens ik alle Edenaren, een gezond 2019. Maar het heeft ook heel vaak te maken met de keuzes die we zelf maken. Wat eet je, wat drink je, hoe beweeg je. En ik wens ons toe dat we een World Food Center krijgen dat ons helpt, inzicht geeft in die gezonde keuzes. Dus alle Edenaren, een gezond 2019. Ja, de wens die ik heb is, lever bij ons de spullen in. We komen ze ook graag bij u ophalen. Daarmee creëert ook de inwoner van Ede een werkgelegenheidsprogramma waar wij druk mee bezig zijn. En doet ook een bijdrage aan het milieu, zodat we samen een betere wereld kunnen maken. En ik wens natuurlijk iedereen een fantastisch, mooi, gelukkig 2019. En tot ziens in de winkels. Wens voor de Edenaar is vooral een heel gelukkig nieuwjaar. We kunnen het in de politiek nooit allemaal eens met elkaar worden. Ja, dat is gewoon heel realistisch, maar ik denk dat we het wel zo goed mogelijk en zo mooi mogelijk voor elkaar kunnen maken. En om dat in goed overleg te doen, om goed naar elkaar te luisteren en ook in goede gezondheid dat te blijven doen, dat is wel mijn wens dat iedereen daartoe kan komen. En dat iedereen gelukkig kan blijven wonen in de gelukkigste gemeente van heel Nederland. Ik wens alle Edenaren natuurlijk een heel gelukkig nieuwjaar toe met familie, vrienden. Dat het een heel mooi jaar mag gaan worden. Ik hoop ook verder dat de Oranje Leeuwinnen wereldkampioen voetbal worden. Dat Tom Dumoulin de Tour de France wint. Het Eurovisie Songfestival winnen zou ook erg mooi zijn weer eens een keer. Dat lijkt me allemaal hele mooie dingen voor 2019. En promotie voor NEC? Als dat er ook nog eens bij zou mogen, dan ben ik helemaal tevreden. Nou ja, kijk, wij zijn natuurlijk al de allergelukkigste in Ede, dus dat hoop ik. Maar ik hoop ook dat de Edenaar een beetje trotser is op zijn gemeente. We hebben een prachtige gemeente, dat kan ik niet vaak genoeg zeggen. En ik wens echt dat de Edenaren dat met z'n allen gaan zien en we gewoon met z'n allen dat enorm gaan uitdragen in de komende jaren. Wij wensen natuurlijk aan alle inwoners een gezegend 2019. Een goed en gezond, maar ook een succesvol jaar. Allereerst natuurlijk een heel goed nieuwjaar, gelukkig nieuwjaar in gezondheid voor iedereen. En dat we maar met z'n allen heel erg mogen blijven genieten van deze prachtige gemeente. En dat iedereen mee mag doen. Zeker, iedereen doet mee wat mij betreft. Ik wens voor 2019 vooral dat iedereen een mooi jaar heeft, een sportief jaar. Ik bedoel, we staan hier op het mooiste park achter mij, het park van Kastanjebos van Otterlo. Dus ik wens vooral iedereen een gelukkig, sportief en niet eenzaam 2019 toe. En de kampioenschap voor de vrouwen? Ja, zeker. Onze dames, ze zijn hier achteraan trainen. Maar we gaan er natuurlijk voor dat ze kampioen worden. En
ze waren op de hele goede weg. Ze verslappen weer iets, maar in 2019 komen ze terug. En dan gaan we gewoon voor het kampioenschap. Die platte kar die moet door Otterlo heen met de dames erop. De inwoners van de gemeente Ede wensen vanuit Otterlo natuurlijk een heel mooi 2019 toe. En specifiek voor de Otterloers zou ik zeggen, we zijn de parel van de Veluwe. Laten we zorgen dat we dat blijven met z'n allen. Laten we het gezellig houden in het dorp. GroenLinks wenst de inwoners van Ede een groen, gezond en vreedzaam 2019. En dat we gewoon op een hele prettige manier met elkaar kunnen samenleven. Voor ons is de aarde nodig voor de mensheid. Omgekeerd is de mens niet nodig voor de aarde. Dus wij zouden heel graag willen dat we met z'n allen ons inzetten om die aarde te behouden. Nou, ik wens iedereen vooral een heel mooi, een heel gezond en heel gelukkig 2019. En volgens mij is het mooiste van het leven van alle dag is dat je om kunt gaan met daar waar je mee te maken krijgt. Aan het begin van zo'n jaar weet je nooit wat er allemaal gebeurt. En volgens mij is het mooiste dat je met de mensen om je heen en dat je zelf sterk bent om dat jaar op een goede manier in te kunnen gaan. Laten we het allemaal samen doen en samen onze schouders zetten onder die klimaatverandering. En een mooi groen 2019. Zeker, dat zonder meer. Ik hoop dat iedereen een heel mooi jaar op sportief gebied heeft en gaat skielen en schaatsen natuurlijk. Want dat zijn de mooiste sporten. Zeker. Heeft u nog gewenst voor de inwoner van Bennekom of misschien wel van de hele gemeente Ede? De hele gemeente Ede uiteraard een veilig en gezond 2019. En voor iedereen. En dat het maar een mooi Bennekoms jaar mag worden. Ja, daar gaan we gewoon vanuit. Daar doen we alles aan. Dat hij het net zo naar zijn zin heeft als het afgelopen jaar, mag ik hopen. En de kansen en de uitdagingen die er zijn, neem ze aan. Maar ook de problemen, blijf omzien. Want dat vind ik echt sterk, ook naar de mensen die het wat moeilijker hebben. We vergeten wel eens, als je recht van lijf en leden bent, dat er ook mensen zijn. Ja, oud, ziek. Alles, kijk daar ook naar om. Dat probeert natuurlijk als gemeente al te doen met allerlei hulpmiddelen. Maar ja, we hebben hele sterke structuren. Gelukkig dat jij ook naar je buren kijkt en die helpt wanneer er wat nodig is. En ik hoop dat de mensen dus ook naar elkaar omzien in het nieuwe jaar. Mijn wens voor de Edenaren is dat de Heideweek mag bijdragen aan het nog meer verbinden van de inwoners tijdens een fantastische feestweek. En een mooi 2019. En uiteraard de allerbeste wensen voor 2019. Ook wij wensen u het beste voor het komend jaar. Omroep Ede wenst u een kijkvol en luisterrijk 2019.